Dit is Dennis. Hij rijdt al meer als 3 jaar zalkafval in het Voegelaan in Dokkum op. Maar wat maakt het zo leuk om met waar en wien een oortje rotzooi op te rommen? Nou ja, dit is best een beetje in de natuur en zo. En kies natuurlijk prutte complimentjes krijgen van mensen. En dat mensen zeggen, nou wat ga je het mooi netjes hier en leuk dat je dat doet. En zo hebben we hier mooi Friesland een beetje skin. De simmer is wat zalkafval onbelangrijk een toptijd. Voor de natuur en voor den drekst het meest skeerlijk. De laatste weken had Dennis dus restige roentjes. Valt hem heen maaien. Ik heb wel eens gehoord dat in het verleden dat ik toen begon. Toen leidde meer vuilnis en ik kijk, sinds ik mezelf ook elke week even rondje door, dan dat is juist dat het bijhouden kist. Dus dan haast minder zwerfvuil. Dat bijhouden, daar is Dennis scherp op. 3 keer in de week, op tiesjes, tonsjes en sneurs, is hij te vinden in de week. En hij is in die 3 jaar dat hij dwaande is met zijn project Zwerfvuil en Omstreken al heel wat eigenaardigs zien kwam. Het punt waar we nu ongeveer binnen had ik een keer een snoeiskeer gevonden. En die het ook nog. Dus dat vond ik mooi. Maar ja, dat vond ik mooi, maar die het nog? Ja, die het nog. Die wordt verroest, die had ik bespoten met een soort olie en dat broek ik voor in de tuin. Soms komt de willebare dingen zien in de natuur. Nou Dennis, zit dit ook op de roemien? Nee, dat liep het me net op te roemen, want dit is een dikke chaos en dat kan net in de poeder.